Wat ons overkomen is al vaker gebeurd. Dat heet een DDoS-aanval. En dat is eigenlijk, moet je zien als servers, meestal in het buitenland, van een aantal mensen die heel veel berichtjes naar bepaalde servers toesturen. En daardoor veroorzaken eigenlijk een file bij ons op het internetserver, waardoor die heel traag wordt en eigenlijk uitvalt. Op een nij dus een zaniemde DDoS-ongeval op het Dokkumer bedrijf Kabel Noord werd toch duizenden klanten man je te jong zonder internet zitten. Het is voor internetproviders op het heden een kwestie van dweilen maar de kraan in jippen. Je ziet dat iedereen ermee te maken heeft op zijn tijd. Dus je kunt er ook eigenlijk aan de voorkant niks tegen doen. Je kunt alleen zorgen dat het zo snel mogelijk weer verdwijnt. En vorig jaar hadden we er 3 achter elkaar op 1 dag. Ja, dat heeft natuurlijk heel veel tijd gekost. Nu hadden we er 1 en dat was met een uur was dat over. Is natuurlijk nog te veel, maar het was een redelijk te overziene periode voor ons. De DDoS-ongeval kwam Roenjelwe achten. Hij is een toptijd qua broekers van het internet. Voor een storing dus de meeste tijd. Op zich moet je het natuurlijk handelen, hè? Dus je moet zorgen dat het verkeer dat de file weer oplost. En dat doen we samen met onze partner Datacenter in Friesland, in Leeuwarden. En die moeten het meeste voor ons doen. Maar wij hebben natuurlijk altijd het klantencontact, want er gaan heel veel mensen over bellen. Dus dat geeft bij ons de meeste druk. Zulke soorten ongevallen binnen dus eens net voor te komen. Maar had Kabel Noord dan echt een soort van Rijkswettersteed om alles te monitoren en de file omleiden te kennen? We weten ondertussen wel redelijk wat er gebeurt en wat je eraan moet doen. Hè? Dus het is inderdaad een kwestie van verkeer omleiden. En daar komt het dan op neer. Zodat je eigen server weer bereikbaar wordt voor je klanten. En daar worden we steeds handiger in gelukkig. Dus we zijn inderdaad een soort Rijkswaterstaat, ja.